Ja, lieve Arjen, daar staan we dan. Tegenover elkaar in deze mooie kleding. Met allemaal lieve familie en vrienden, speciaal voor ons. Dat had ik 12 jaar geleden echt niet durven dromen. 12 jaar geleden kwamen we elkaar inderdaad tegen op een feestje. Een feestje in een tuin van een goede vriend van jou. Waarom ik daar ook eigenlijk was, ja, dat heeft te maken met de persoon die ik toen en nu eigenlijk nog steeds ben. Ik als persoon ben graag onder de mensen. Ik leer graag mensen kennen en Martijn, waar het feestje van was, was ook zo'n persoon. Ik weet nog goed dat bepaalde mensen zeiden van joh, die zeiden tegen jou van ja, ik moet wel een beetje rustig aan doen met die jongen, want is niks gewend en hou hem een beetje heel, want dit is helemaal niet gewend. En dat klopte inderdaad, want jij was voor mij de eerste relatie en ik ben best wel afwachtend daarin, dus toch even een andere keer gedaan en dan wordt het, toch dit. We hebben elkaar volwassen zien worden en daarin werd duidelijk dat ik niet hetzelfde ben als jij en jij ook zeker niet als ik. We remmen elkaar daarin af en stimuleren elkaar waar nodig. Ik denk altijd eerst aan anderen en daarna aan mezelf en jij zorgt ervoor dat ik mezelf niet vergeet. Ja, het mooie vind ik dat wij inderdaad 5 dagen nadat we elkaar kenden, ergens, volgens mij was het een bankje bij de stad in Zuideinde of zo, zeiden van joh, misschien wordt het tijd dat we een relatie krijgen. Zo, ja, en 12 jaar later sta ik hier dan en hoop ik dat je straks wel ja zegt tegen. Lieve Arjen, ik wil jou beloven dat na vandaag hetzelfde van jou zou wensen als dat ik de afgelopen periode heb gedaan. Ik wil jou je vrijheid blijven geven door bijvoorbeeld altijd ook met je vrienden op wintersport te kunnen blijven gaan. Arjen, wat is er ook jouw antwoord? Absoluut, zeker weten, ja. Ja. Ik zou je mijn hele leven lang gewoon blijven helpen met alles wat je wilt doen. En ik zal er voor altijd onze relatie bovenop stellen. Ik hoop met jou nog vele avonturen tegemoet te gaan in de toekomst. En ik heb heel veel zin. Ik wil samen met jou nog meer avonturen beleven. Samen met jou motorrijden. En vooral genieten van dit bijzondere moment.